Michelin presenteert het RTL 4 weer. Goedenacht alweer. Kerstmis, niet wit, zoals de laatste jaren steeds het geval geweest is. En het ziet er ook niet naar uit dat dat voorlopig gaat gebeuren. Ik ga de weerkaart eens even doornemen. Dit is hem voor morgen. Een lage drukgebied, wat nu nog hier op de oceaan ligt, trekt Noorwegen in. En een randstoring die daarbij hoort, die komt over ons heen. En dat is met name voor vannacht en morgenochtend. Het hoge drukgebied, waar we de afgelopen 24 uur van profiteerden, dat trekt zich even iets terug naar de oceaan. En we komen geleidelijk in noordwestenwinden terecht. Boven Europa verder vrij rustig weer. We gaan eens kijken naar de bewolking die hierbij hoort. Ik denk dat er regen bij hoort. Regen, motregen. Geen verschrikkelijk grote hoeveelheden. En waarschijnlijk is die opklaring, die komt morgenmiddag hier alweer binnen. Het is erg mooi weer, vooral boven het zuiden van Europa. Zuid-Frankrijk, Spanje en Portugal. Aan de andere kant, wat minder, want een heel regengebied bevindt zich hier, dus echt niet zo mooi, met zelfs nog sneeuw op de Balkan. Verder kijkend naar de plaatjes, dicht bij ons in de buurt. Regengebied dat trekt morgen overdag weer naar het zuidoosten weg. Opklaringen kunnen begroeten in het noordwesten. De wind die draait dan ook, die is voorlopig nog zuidwest. En die draait naar noordwest, maar die wind die kan wel toenemen tot behoorlijk krachtig. Temperaturen 5 tot 7 graden en die regen dat is heel gauw gepiept. De meerdaagse verwachting. Temperaturen die zijn eigenlijk normaal voor de tijd van het jaar. 5 hoort de maximumtemperatuur te zijn. Hij gaat iets omlaag tegen het weekeinde, wordt het graad of 4. Zoals gezegd, morgen eerst nog wat regen, daarna opklaringen. Vrijdag kon wel eens een heel aardige dag zijn als u vrij heeft. Daarna wat somberder, af en toe wat regen. De winden zijn hier vrij krachtig, maar nemen geleidelijk in de loop van de week weer wat af. En de nachttemperaturen die zitten gelukkig boven nul, ook al is het niet veel. RTL 4, daar blijf je naar kijken.